Ziekenhuis staat paraat. COVID-afdeling in no time weer opgebouwd als dat nodig is. Dit is over de hele wereld al zo ver verspreid. We gaan hier niet meer van afkomen. We gaan zeker wel nog een aantal golven, denk ik, krijgen. En verder vandaag. Toch weer een testlocatie erbij. En Britannia gesloopt, maar niet de mozaïeken. Goedenavond. Ziekenhuis Zorgzaam staat paraat na de explosieve stijging van het aantal coronabesmettingen. Het is niet te voorspellen hoeveel coronapatiënten in het ziekenhuis zullen belanden, maar nieuwe besmettingsgolven zijn niet te vermijden, zegt de arts-microbioloog van het ziekenhuis. En daarom kan elk moment alles weer uit de kast worden getrokken. Oké, wat mij betreft houden we het bij het beleid zoals het is. Met argusogen volgt de arts-microbioloog Robert Bentvelsen de besmettingscijfers in Zeeland en in het ziekenhuis. Hij is zeg maar de Jaap van Dissel van Zorgzaam en adviseert een paar keer per week de crisisstaf van het ziekenhuis over de te nemen maatregelen. Wel is het heel belangrijk om te blijven benadrukken dat we de 1,5 meter moeten handhaven. Doordat het vooral jongeren zijn die nu besmet raken en doordat alle ouderen massaal zijn gevaccineerd, verwacht het ziekenhuis niet veel extra coronapatiënten. Toch is het ziekenhuis alert. De jongeren zelf denk ik niet dat we ziekenhuisopnames krijgen. Maar ze kunnen natuurlijk wel andere kwetsbaren besmetten. En dat kunnen ouderen zijn, dat kunnen mensen zijn die al wel gevaccineerd zijn, maar waarbij het vaccin niet goed werkt. En de jongeren zelf die kunnen ook klachten ervan krijgen. Bijvoorbeeld de lange COVID, die maanden klachten, vermoeidheid, spierpijn. Dat treedt eigenlijk met name op juist bij de jongere mensen. Deze schotten staan er nog. Klaar om bij een eventuele volgende golf opnieuw een aparte COVID-afdeling af te schermen. Hoe snel is dit weer een COVID-afdeling? Ach, ik denk dat we dat in een kwartier kunnen realiseren. Echt waar. Weer een hoos aan coronapatiënten zoals in dit voorjaar wordt niet verwacht. Maar de toekomst is moeilijk te voorspellen en dan kun je maar beter voorbereid zijn. Ze zijn denk ik toch nog bang dat er iets gaat gebeuren, maar we hopen van niet. We hopen dat er gewoon geen COVID meer is en dat iedereen zijn eigen vaccineert, dat hoop ik. Gaan we in het najaar een 5e golf krijgen? Ja, wat mij betreft gaan we inderdaad een 5e golf krijgen. Waarom denkt u dat? Ik denk dat we hier nog lang niet vanaf zijn. Dit is over de hele wereld al zo ver verspreid. We gaan hier niet meer van afkomen. De komende paar jaar zullen we hier ook nog de effecten in ons dagelijks leven van merken. En dus zo'n golf in het najaar, of het nou de 3e, 4e of 5e is, maar we gaan zeker wel nog een aantal golven denk ik krijgen. Nieuwe besmettingsgolven in aantocht dus. En of het dan toch weer druk gaat worden in het ziekenhuis? Ik hoop van niet, maar we kunnen niet in een glazen bol kijken met z'n allen. Varianten gaan we zeker zien. En het worden inderdaad varianten waar we rekening mee moeten houden. We zijn er voorlopig nog niet vanaf. We zijn er voorlopig niet vanaf. Er komt een extra testlocatie in de provincie. Morgen opent er een in Renesse. De GGD doet dat omdat er veel toeristen verwacht worden in Renesse en de omgeving daarvan. De politie heeft een 15-jarige jongen opgepakt voor een steekpartij in Serehoek. De jongen, afkomstig uit Vlissingen, zou een 24-jarige man uit Terneuzen hebben neergestoken. Dat gebeurde gisteravond tegen 10:00 in de Marktstraat. Het tweetal kreeg ruzie volgens de politie waarbij werd gestoken. Een incident in de relationele sfeer noemt de politie het. Het slachtoffer is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht en er is een uitgebreid onderzoek gestart. In het stadhuis in Terneuzen is vandaag het allereerste steunpunt van de Belastingdienst geopend. Dat is een fysieke balie waar de Belastingdienst vragen beantwoordt. 7 jaar geleden werd het kantoor in Terneuzen gesloten, maar het wordt te veel gemist. We hebben gezien dat we door de afgelopen jaren dat er toch nog een grote groep mensen is die behoefte heeft aan persoonlijk contact. En we hebben in Nederland toch nog een aantal, we noemen dat zelf witte vlekken, geografisch gezien. Terneuzen is een van die locaties. Witte vlekken, wat houdt dat in? Eigenlijk bedoel ik dus gewoon geografisch gezien een gebied waar wij als Belastingdienst niet goed vertegenwoordigd zijn.
En waar vanuit die positie, als je daar als mens woont in Nederland, toch nog een eind moet reizen naar het eerstvolgende belastingkantoor. In totaal komen er 10 van dit soort steunpunten in Nederland. Het was een bijzondere klus die veel bekijks trok. Vandaag werden de mozaïeken van het voormalige Hotel Britannia in Vlissingen weggehaald. Ja, heel veel mensen die vinden het heel leuk dat het eraf gehaald wordt. En andere mensen die zeggen ook van, ja, waarom halen jullie dat eraf? Waarom moet dat? Wat moet je ermee? Dus de meningen zijn verdeeld. Hè? Maar ik denk dat het 50-50 is. Helft vindt het leuk, helft snapt het niet. De mozaïeken worden tijdelijk opgeslagen. Erfgoedvereniging Heemschut wil ze uiteindelijk weer ergens in Vlissingen terugplaatsen. Britannia was heel vroeger was het natuurlijk een hotel waar heel veel Vlissingers kwamen, denk ik. Trouwen, feesten, alles werd er gegeven. Dus ik denk dat het voor veel Vlissingers sentimentele waarde heeft, de mozaïeken. Iets van het oude Britannia. Hachelijke minuten voor een hond op het strand van Breskens. Het dier kwam vast te zitten tussen de paalhoofden. De labrador kwam niet los en zijn baasje kreeg het ook niet voor elkaar. Daarom werd de hulp van de brandweer ingeroepen. Die maakte een plan van aanpak en ging aan de slag. De hond is er zonder kleerscheuren vanaf gekomen, meldt de opgeluchte brandweer op Facebook. Een schip vervangt het Abdijplein in Middelburg als festivalhart van het Zeeland Nazomerfestival. Het schip De Vrijbuiter meert 10 dagen lang telkens in een andere Zeeuwse haven aan, met muzikale gasten aan boord. Oorspronkelijk hadden we het idee om een boot aan te laten meren en dat het publiek op de kade kan gaan zitten. Nou, dat kan door de veranderde coronamaatregelen kan dat niet op dit moment. Dus dat gaan we sowieso volgend jaar doen. Wat we nu gaan doen is dat we wel de route doen en allerlei havens aandoen. En het publiek kan dan op de boot. Maken we 2 keer per dag een vaartocht. En waar een programma te zien is wat gecureerd is door Broeder Dierenman en door Peter Slager, de bassist van Bluff. En M, een spoken word artiest uit Rotterdam, die maakt een soort ode aan Zeeland. Dus die schrijft iedere dag ook een deel van de tekst wat het publiek dan te horen krijgt. En die wordt ook begeleid door muzikant Winterdagen. En daarnaast nodigen we nog andere gasten uit. Dus iedere dag zal het een beetje een verrassing zijn. De kaarten gaan vanaf morgenochtend in de verkoop. En op 24 augustus begint het Zeeland Nazomerfestival. Hij had naar eigen zeggen een brok in zijn keel toen vorige maand een meerderheid in de Tweede Kamer een motie aannam om de Westerschelde-tunnel zo snel mogelijk tolvrij te maken. Terneuzenaar en oud-wethouder Kees Liefting strijdt al jaren tegen de tolheffing. Al dat gezever en gezeik over dat er geen geld is. Tuurlijk is er geld. Er is altijd geld. Het zit alleen nu op de verkeerde plek. Ferme taal van Kees Liefting. Hij werd wethouder van Terneuzen in het jaar dat de Westerschelde-tunnel geopend werd. Hoewel de bestuurlijke afspraken toen al lang gemaakt waren, geeft het hem nog altijd een dubbel gevoel. Voor 6,6 kilometer betaal ik ongeveer €1000 per jaar. Dus ja, het is ongelooflijk scheef gegroeid hier. Dat we dat hebben laten gebeuren. En ik was er zelf bij, hè? Nou, dat is ongekend. Dat hadden we nooit moeten doen. Inmiddels heeft hij de politiek verlaten, maar niet zijn strijd tegen de tolheffing. Want Liefting is nog altijd strijder in hart en nieren, toch? Ik ben helemaal geen strijder. Ik ben wel een vasthouder. Dus als er wat geregeld moet worden, dat we echt denken van, nou ja, dit kan niet door de beugel. Ja, dan, en ik ga daarvoor, dan heb je wel aan mij een verkeerde, want ik laat eigenlijk niet los. Dat is wel dat is een defect in mijn gen, geloof ik. Een vasthouder zijn wij. Ja. Waar komt die drive vandaan als het gaat om dat tolvrij maken? Ja, eigenlijk komt het vandaan uit eigenlijk dat ik dat een fout vond van mezelf. Dat ik ben bij de opening geweest. Pas jaren later, zo rond 2015, werd de roep om een tolvrije tunnel steeds sterker. Wij waren natuurlijk als Vlamingen gewend om voor de boot ook te betalen. Maar ja, we waren misschien wel even vergeten dat we in 1958 met heel veel bussen uit heel Zeeuws-Vlaanderen naar Den Haag waren geweest om te pleiten voor vrije veren. Dus wij waren toen al zeg maar als Zeeuws-Vlamingen actief. Ja, dat waren we even vergeten. Het was het vrije verenlied. Ze zongen het als leeuwen. En dat deden de Zeeuws-Vlamingen 62 jaar later in 2020 opnieuw. Maar dan als stichting Zeeland Tolvrij onder aanvoering van Liefting. Zeeland Tolvrij! En zo blijft Liefting zijn strijd voortzetten in de hoop dat het nieuwe kabinet de tol eindelijk gaat afschaffen. En gebeurt dat niet? Dan zal ik hoogstwaarschijnlijk zeggen tegen iedereen van beste mensen. Wij hebben ons ding geprobeerd en nu is het aan u. Kijk, als het kabinet niet zwicht, dan gooien we die tunnel dicht.
En dan is het maar gedonder. Weer een prachtige zomerdag vandaag. Weinig wind, de zon scheen uitbundig en de temperaturen gingen richting 26 graden, overduidelijk strandweer. Morgen wordt het iets frisser, maximaal 23 graden, maar ook dan veel ruimte voor de zon. Dus je kunt ook morgen prima naar het strand, als je vrij bent tenminste. Dat ben ik niet. Ik ben er gewoon weer om u het Zeeuwse nieuws te vertellen. Tot morgen dus en een fijne avond.